In de Kolle binnen de tarierings voor een valleirswedstrijd in volle gang. Zulke evenementen, maar ook vergaderingen en verenigingsactiviteiten zullen je nog wel plak vinden. Maar theater, dat is gebeurd. Op een gegeven moment dan, is er zo weinig publiek dat je zegt maar van, de stekker maar eruit. Het kan het meer. Hoeveel publiek kwamen nog op al? Nou, het laatste hier werd helemaal slecht. Maar dan praat ik over een 20, 30 meer. Heel goed. De programmacommissie had het nog bezocht met acties, met vrije kaarten van buurtverenigings. Maar zelfs vergees woer het publiek net naar de Kolleta. Spietig, zo vindt burgemeester B.M. Beelke van Kollemeloon. Je kent al verklaringen van Jan, maar het is een stukje vererming, verschraling van het culturele aanbod in Noord-Eerst-Friesland. En ik constateer dat ik in Dokkum soms plak vind en nu hier ik heel spietig. Ze hebben in Kolm in het verliezen volle zalen lutsen. Met Brigitte Kaandorp, Herman Vinkers, Triater en Margriet Eshuis. Maar dat wie doe. Publiek kun je net sturen. Je kan net een blikje publiek hier beloeken en dan is het weer goed. Wanneer is de laatste vaststelling? 16 maart van Triater, de kanselier. En dan hopen we dat we nog een keer een prudde mensen hier verwelkomen. En dat is dan voor de laatste keer, maar dat is dan heel jammer.